Nou mannen, we gaan eventjes het dansje oefenen. Vanmiddag komen al die kinderen en je kent het nog steeds niet. Ik leg het nu nog een keer uit. Goed kijken. We beginnen eerst met de voet. 1, 2. 1, 2. Sjaak, Lotje zag nog. Eerst stampen en dan klappen. Ja, dat heb ik niet meegekregen. Ja, dat zag Lotje. Dan ben ik weer de Sjaak zeker. Ja, ja. Dus. Nee, 2 keer. Geen 4 of 5 keer. Ja. 2 keer. Sjaak. 1, Dat is nog 2. nooit goed. Kom op, zo moeilijk is het niet, dat kent ze. Nog een keer. Nog één keer. Nou. Nou, en daarna de tweede keer, dan de achtbaan. Draaien, ja? Oké, stap, stap. En draaien weer de achtbaan. Sjaak, ja goh. Ja, draaien zet ze. Draaien met de hein. Oh, met de hein. Wie een achtbaan. Ja, oké. Ja, Oké, nog een keer dan. Stap, stap. En draaien met de hein als een achtbaan. Ja. Kijk. Heb je? Ja, we hebben hem. Nou, en dan gaan we nu het optiestappen oefenen. We gaan eerst 4 stappen naar Lotje toe. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Sjaak, begin eens aan, man. Ja, nou Lotje toe, die stinkt naar die. Toch of niet? En nou het optiestappen gaan we hakken. Oké, 1. ik heb een beeld mee. Even een beeld pakken. Wees weg. Ja, jij de beeld mee bij, zeg ik net. Ja, We gingen hakken. dat bedoelt Lotje toch? Hakken doen we zo, hè. Oh ja. Hakken met de Ja, dat is hein. goed. Nou, dat ging al best aardig. Doen we hem nog een keer achter elkaar, goed? Stap, stap. Klap, klap. Stap, stap. Draaien, draaien. Stap, stap. Klap, klap. Zwij, zwij. Nou, moet goed komen. Dit Lotje. Misschien met muziek? Daar gaan we. Stap, stap, klap, klap, stap, stap. Draaien, draaien, stap, stap, klap, klap. En zwaaien. Kom op, Egon, je moet niet stoppen. Kom op, Egon, die werd gek gedaan. Ik ga weer in, alleen, alleen. Alles oké, la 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 la. Kom op, Egon, je moet niet stoppen. Kom op, Egon, die werd gek gedaan. Egon, En hoe kunnen we hem? Driewielen. Dit een pretpark toch weer glij. Lei en dat pretpark die zijn chill. Door geen Ja, en dan gaan we weer stapjes naar Lotje. 1, 2, 3, 4 en dan hakken we. 1, 2, Vol met lol, met KVW, gewoon chill en leeg. 4, Een weekfinaal, totaal uit de bol. 1, 2, hop, hop. Alles oké,